moest je al even onlutsen? Ja, die dingen die zijn goud waard nu, jongen. Echt blij dat we die dingen hebben, anders hadden we het niet gehaald, denk ik. Hoe laat ben je starten van de morgen? 8 uur. 8 uur pas. Laatste groep. Dus dat is een beetje jammer, maar we komen ruim op tijd. Dus met een tandem zonder versnellingen, dan is het nog aardig wat, ja. Vond je het leuk, hoor, Joert? Ja, zeker, zeker. Dus eerste keer op de tandem, dus dat is machtig. Ja, is wel leuk. Mooi sfeertje. Jim, had je wel het beste plakje is dat droeg? Ja, op zich. Zeer mooi droeg. Wat had je hem, Joert, hier? Nou, we staan van nou 4 uur ongeveer de stemmeling. Ja, goed, hè? Nou, nog even vol. Iemand met de laatste wijze net? Piep, piep. Ja, hier zo tegen zo. Pak je fietsen maar, pak je fietsen voor de fiets. Ja. Kom maar even mee. We brengen al je naar de tent op een klein fietsje. Ja, best. Het spannendste stiert in het laatste stukje, had het onwaar wel komen zo of net komen zo. Nou, dat is, we krijgen net hel. Het is kret van Workum is toch nog kamer en daarom hebben we besloten om het er van uit te halen. Het is gewoon een beetje meer waar, hè? Ja, dat maar even. Vandaar dat we de dik afgingen. Maar ja, het is voornamelijk Rijn. De stad? Ja, ik ben een beetje kort, maar ik ga les van de eigen, dus dat weer gewoon vervelend is even. Hoe is het met jou? Nou, je bent nog redelijk ontspannen verhaal. Nou, het weer beter om te stappen, maar het zeggen ze nou, hè. Ben je ook nog wel gewoon die troffiets binnen? Maar jou ben hier in Warken eraf stapt? Ja. Ik ben nou... Ik vind het te eng nou met het onwaar, dus... En moest je stappen of zijn je... Ik doe het zelfs. Ze adviseren sterk om te stappen, maar als ik nou troffietsen wil, mag ik troffietsen nog. Maar nou zij krijgt mij er net met troffietsen. Vind je het heel schande? Ja, wel, want we horen voor is nog 10 kilometer. Hè, dus dat is gewoon hartstikke sneu. Ali! Ja, nee. Ook dan gewoon niet belangrijk. Nou, vorig jaar weer natuurlijk leuk en we konden nou eerder starten. Dus ik denk nou nog is het een makje. Maar ja, de hennenreis is best al helemaal vierd worden. Dus ik hier heel veel lastig van de bovenbeen. Die had ze onderwijs even mooi masseerd. Nou, toen ging het wel een stuk beter. Maar ja, en vorig jaar gingen we het heel laatste stuk voor de wien. En nu tjennen we niet. Dus dat is vol al. Het is maar wel heel verstandig van de organisatie om het gewoon de tocht plat te lezen, want dit kan echt een meer. En wat onwaar is het, Rijn, er is niks meer aan. Dus het moet wel goed wezen. Hoe gaat het? Kun je hem heel even stapje voor u? Je bent de laatste, hè? Is dat zo? Volgens mij had je hem de wijn in de kont. Ach, verschrikkelijk. Waar ben je? Ik ben Rijn en oud, het hele grip. Deze jongen het laatste stuk mee op fiets. Ik weet niet hoe die hit, maar ik zei ik pik aan. Maar ze twaan het laatste stukje. Maar dit is mijn vier nog, ja. Ik heb wakker als de hele dag rond, maar dit is net weg. Ja, gelukkig had je de maat voor dus. Ja, nou, hij zit er ik doorheen. Ik zei, wij dat laatste stukje dat wij met z'n twaan. Het is, voor mij ben ik een ampeer, maar... Maar is het dan ook dreig om te fietsen met zo'n bier, zo'n wijn in de reg? Nee, wat toen ik Workum uitfietste, toen wist ik dat ik nog 12 uur hier. Dus dat wie, ik denk van enkel maar we kroepen, dan hellen we het nog. We beginnen ervoor, het laatste stukje nog even.
Ja, vooral het laatste stuk in die onweer, in de regen en je ziet niet waar je heen gaat. Nou, deze meneer die is al gelukkig vorig jaar al geweest, dus die kende de weg een beetje. Dus ja, daar hebben we het wel tot een goed einde kunnen brengen. Althans, we hebben nog een klein stukje, maar ik ga ervan uit dat dat wel lukt. Toch zie ik nog wel een frisse kop eigenlijk. Ja, ja goed. Het is hier beneden met namelijk. Maar hier voel ik me wel goed. Ja, dat klopt. Dankjewel. Volgend jaar weer? Nou weet ik niet. Ik heb ook nog andere hobby's. Dus, maar wie weet, als iemand het vraagt, dat ik dat nog een keertje doe. Leuk. Gaan we nog even. Laatste loodje. Iemand hebben? Is dit de finish? Ja, in de tent. In de tent. Oké. Oh, we moeten die kant op. Hè? Vlaggen! Hoeveel tijd heb ik nog? Mooi op tijd, dacht ik. Ja, oh man. Heerlijk. Heerlijk. Stempeltje nog even. En een kruisje. Nou. De laatste. Yes. Yes, mooi. Je haalt hem in de hand. Ja, mooi. Hier het Mooi. verwachten. Ik heb mooi bij die oren te waren. Nou, ik heb hoopt. Ik heb net verwacht. Ik heb helemaal net getraind. Dus dit is bonus.